PL-parlementariër William Wairu heeft zijn partij vaarwel gezegd en is overgestapt naar de NDP. Wairu deed vandaag zelf deze mededeling in de Nationale Assemblée tijdens de openbare vergadering. De parlementariër voerde aan dat als gelovige het voor hem heel belangrijk is dat hij de gebeden van zijn achterban verhoort met zijn daden. Voorzitter, ik wil uw college informeren dat ik vandaag ben uitgetreden en niet meer behoor tot wat tot op dit moment gold. Te weten dat ik fysiek deze plek inneem, voorzitter. Want ik wens graag per heden een andere rol te vervullen en wens te ondersteunen de fractie aan de andere zijde, de NDP, en daarhalve ondersteun ik de regering, voorzitter. Gaarne vraag ik uw medewerking, voorzitter, en wens dus ook in mijn functioneren fysiek een andere plaats te krijgen, voorzitter. Hartelijk dank, voorzitter. PL-voorzitter Paul Somaharjo was niet verrast met de aankondiging van Wairu. Volgens hem wordt er al een hele tijd gespeculeerd dat Wairu de overstap zou maken. Somaharjo wachtte slechts het moment af waarop de jonge politicus dat echt zou doen. Voorzitter, de mededeling van mijn waarnemend fractieleden is niet verrassend. Ja, het was al maanden aan de gang, bijna jaren zelf, voorzitter. Voorzitter, anders zou denken van, is zwakke leider, waarom reageer je niet? Voorzitter, ik heb geleerd, zolang je het niet kunt aantonen, ga ik niemand zomaar beschuldigen. Ik heb gehoord van die, van dat, van de moeder, van de waarnemend fractieleider, maar ik blijf dus totdat ik vandaag hoor. Voorzitter, terugtrekken van de fractie is mooi. Is waarnemend fractieleider. Tegelijkertijd wil ik zeggen, in zijn plaats komt dan mevrouw Katabin. Ik zou het prettiger vinden, mooier vinden, als de heer Wairu zou zeggen, voorzitter, ik bedank als lid van het parlement. Er zou meer zien glorieën. Met het terugtrekken willen wij graag officieel een brief hebben, dat de ene fractie is één, ook voor uw parlement en ook als partij. Twee, vragen wij de heer Wairu om ook zich terug te trekken in alle commissies waarvoor hij voorgedragen is. Alle commissies voor dan kunnen wij eventueel invulling geven. Tot zover Paul Somaharjo, voorzitter van de PL vandaag in de Nationale Assemblée, nadat William Wairu aankondigde de partij te verlaten. Hij heeft gekozen voor de NDP.